Dit is Fraterspark. We zitten hier in het Fratershuis. Maar deze plek was vroeger eigenlijk één groot bos. Aan deze kant had je alleen maar bos en aan de andere kant ook. En de fraters die woonden dan daar bij Sint-Dominicus-school. Maar na verloop van tijd hebben ze dit huis laten bouwen. Het klooster voor de fraters. En aan de andere kant hebben ze toen de Milo gebouwd. Wij hadden hier dit gebied alleen bij het eerste huis aan je linkerkant. Als je naar richting Rincon gaat, had je niks. En dan had je begraafplaats. En daarna tot bij Virgus, dat was niks. En aan de andere kant was precies hetzelfde. Maar toen de fraters hier kwamen wonen, hebben ze gedacht, wij gaan dit gebied in ontwikkeling brengen. En de fraters die hier kwamen wonen, het is niet zomaar een klooster met een paar mannen die contemplatief leven leiden en de hele dag bidden en overdag op school lesgeven. Zij waren ook bezig met een hele structuur. De fraters hadden allemaal een taak. De een moest zorgen voor het hele huis. De ander moest zorgen voor de honden. De ander moest zorgen voor de drukkerij. En de ander moest zorgen voor de tuin. En de ander moest zorgen dat alles in het leven, dat het leven van de fraters op een goede manier geleid werd. En zij waren betrokken bij onderwijs. En er was een belangrijke frater bij, frater Candidus. En die meneer Candidus die had contact met meneer Woos, die een boek heeft geschreven over de vogels van de Nederlandse Antillen. En hij kreeg belangstelling in het werk van die professor. En die professor is op Bonaire gekomen en ze zijn gaan rijden om de bepaalde plekken te bezoeken waar de vogels aanwezig waren. En op die manier kreeg frater Candidus heel veel belangstelling voor de vogels. En er was een frater bij en er was frater Cyprianus. En wij noemden frater Cyprianus op school noemden wij El Conejo, het konijn, omdat hij op een konijn leek. Maar het mooie is, wij zeiden dat hij op een konijn leek. Maar we hebben nog nooit een konijn gezien. Dus dat was iets heel raars. Maar hij heeft die bijnaam gehouden, frater El Conejo. En hij zorgde voor de planten en voor alles wat hier in de buurt groeide. En op een gegeven moment zei frater Candidus, oké, wij gaan iets doen op het gebied van natuur. Wij gaan kijken naar alle bomen en alle planten, naar de flora en fauna. En we gaan ook kijken wat wij kunnen doen voor educatie.